wil ik nog even met u stilstaan op wat het voor de economie als geheel betekent. Levert het ook daar wat voor op? Nou, zeker zou ik zeggen. Economische groei is één van de voordelen die het gevolg is van de introductie van concurrentiewetgeving en toezicht daarop. Toen wij in Nederland daarmee begonnen, toen heeft de economenbureaus hadden uitgerekend dat het ongeveer 2, 3, 4, 5% economische groei zou kunnen opleveren. OECD, Wereldbank, IMF, Europese Commissie hebben onderzocht wat het doet met de lokale bedrijven. Nemen die nou af of nemen die toe? Gaan de grote bedrijven alles overnemen? Nee, dat was niet het geval. 7,2% meer nieuwe lokale bedrijven was het gevolg. Als je hebt eerlijke concurrentie en als je dat goed controleert. Ik zei het al, je concurrentiekracht als individueel bedrijf neemt toe, maar als collectief van het land neemt het ook toe. En dat betekent weer dat wanneer er economische neergang is, je makkelijker klappen kan opvallen. Bedrijven zijn sterker en beter in staat om te gaan met tegenslagen. Werkgelegenheid is een ander effect. Je hoorde de vakbonden in Nederland vroeger zeggen van ja, maar als je efficiënter moet werken, wat gaat dat dan betekenen voor de mensen die nu bij de bedrijven zitten die niet zo efficiënt werken? Nou, per saldo levert de introductie van mededingingswetgeving meer werkgelegenheid op. Onderzoeken onder 24 landen hebben uitgewezen dat het in de orde van grootte tussen de 4 en de 8% kan liggen. Maar nogmaals, wanneer je de regels goed in de samenleving weet te laten doordringen. En tenslotte, het betekent minder armoede. Wanneer prijzen niet onnodig stijgen, of prijzen kunnen dalen, betekent dat mensen die net op de grens zitten, of onder de grens van de armoede zitten, daar bovenuit kunnen stijgen. En die hebben dus meer geld over voor hun kinderen, voor wat dan ook, wat ze nodig hebben.